Toen ik hem zag, dacht ik, wauw, knap. De liefde van je leven ontmoeten op een festival aan de andere kant van de wereld. De Mexicaanse Adriana kwam naar Brunssum voor de World Dance Festival Parade, maar het ging anders dan gepland. En in 2000 ben ik met mijn groep naar Brunssum gekomen voor de parade. Rafael, noem mijn man, tolkbegeleiders van de Mexicaanse groep. Zo hebben wij ons leren kennen. Maar hebben wij toen afgesproken, hij belde me iedere donderdag om 4 uur. En ik wachtte naast de telefoon, een oude telefoon. Zo stond ik te wachten totdat de telefoon ging. Iedere keer als de parade komt, denk ik terug aan die tijd. Alles wat wij hadden meegemaakt, we zijn getrouwd, 2 kinderen. Naast de liefde was eigenlijk ook mijn liefde voor de folklorische dans. De mensen hier in Brunssum ontvangen eigenlijk alle groepen met zo'n warmte, dan proef je gewoon.